Lieve aanwezigen. Ik begin met mijn Fantastisch dat jullie... Oh, sorry. Dan gaan de twee speeches door elkaar heen. Ik begin met mijn zeer gewaardeerde, liefdevolle echtgenoot. Oh, die is ook al. Is die hier aanwezig? Twee. Day 5. Hey, dat is Dave Brubeck. Ja, net of hij inderdaad de dood voor wordt. Ja, meer is dat ook zo in de 35 jaar. Oh nee! Geweldige dochters hebben ze. Oh ja. Ja, eerst maar toch. Gebaar. Mijn geweldige dochters. En die hebben inmiddels dus ook onze twee schoonzoons aangeleverd. Die ook wel de beugel kunnen. En die kunnen we zee maken. En dan heb ik nog, oh je tak, en dan heb ik mijn zuster. Oh Ja, meneer Paul. En ja, stil. Mijn zeer lieve zuster, mijn grote vriendin. Ook. Ja, dat is waar. Ja. Mijn grote vriendin. Nou, dan laten we ouder worden. Mijn grote vriendin. Maar dat was niet zo. Er zit daar Karin, die ik al heel veel jaren ken en waar ik ook al heel veel leuke dingen mee heb beleefd. Soms zien we elkaar wat minder en wat vaker, maar het is altijd prima. Dan ligt daar op de bank weer King. En hier Lola, die is wel heel... En dan hebben we natuurlijk Tini. En De Benny. honden komen Nee. voor. Oh, je hebt nog eens buiten. Hebben we Tini natuurlijk, en ja, jaren. Ik spreek ook niet zo vaak, maar dat spreken is altijd van helemaal geweldig. We zijn erbij geweest toen Henny ging trouwen, waren we in Londen. Oh ja. Met mijn moeder en met Esther en met Tini en oma. En oma. Ja. En dan hebben we natuurlijk Carlo nog niet te vergeten. Carlo! Carlo is Je bent Heidi. Yeah, I know. Henny's No, husband. you are her brother-in-law. Yeah. Yeah, and I like you a lot, and you like me, I know. Yeah. We can, we have a good Relationship. En dan weer Hans. Oh, oké. Ik kom daar laat. Ik zeg het heel niet Wat is de derde dan? Hans is very hot. Yes. En Hans is our, What cooled off now? Hans is for years and years, ga je van. Years and years, our best, very good. Hans is for years our very best friend, always. Dat is ook een vuur. Hij doet altijd alles voor ons klaar. Ja, ja. En dan hebben we Benny natuurlijk. Je woont tafelkleed. Benny. Alle film. Benny en Kim, die waren vroeger van die ekkenbakkers met z'n twee. Nog steeds, hoor. Nog steeds ergens bestond. En dan was Benny, Kim en Benny? dat was een drama. Nog steeds. En dan was Benny is Nederlands kampioen in zijspan. Racen. En Kim en Benny houden er nog steeds van. Maar Benny, ik hou heel veel van jou. Hou je ook van mij? Ja, Benny, zeg je ja. Nou, je bent niet echt Oh, ja. Laten we het zo zeggen. Vroeger was hij interessant, nou niet meer. Hij heeft nou andere interesses. Ja. Maar wat allemaal om gaat vanavond is Ja, Benny. Harry en ik al 35 jaar getrouwd en al Eigenlijk doodziek van de Nee. vanaf, en daarvoor hebben we al 15 jaar samen, wij zijn ons hele leven Ja, dit is nieuw. Dit is nieuw. Nee, je moet luisteren met een eind aan het draaien. Nee, ik was de schuldige. 50 Van dit jaar. alles. Dit En feest. lieve schat, ik hou van jou. Ik hou ook van jou. Dan moet jij het ook zeggen. En En daar daar moet jij toe. That's not recording because it's ridiculous. I don't have to. I know it's ridiculous. En hoe is het? Man. Nou, jij de beurt.
Kijk, oh jee, dat wel gedaan. Nee, Ja, ik ga er wel bij. That's your hoor. speech. Ik ben goed voorbereid. Dat was ook echt een Ah, niemand vergeet. vloeiende speech. Nou, of niet? Ik denk er niet over na. Nee, dat heeft hij niet over Nee, nagedacht. dat Nee, is dat vind ik een Ik ga beetje. het gewoon niet zeggen vanavond. Het is gewoon spontaan bedacht. Het is klaar met Vind jou. alle klaar. Maar dat klopt wel, we zijn eigenlijk al 50 jaar samen. Oh, wel al af, weet ik veel. Ik was 14, ik ben nu 56, dus Wow. ik breng maar in huis. Je was één jaar achter hè, toen je mij kreeg. Ja, maar niet meer. Oh, oké. Ik maar heb ken elkaar ik wel. heb Ik was gehoord wel. 2 years ago. Maar En ik moeder was was alleen zwanger. Van jou. Ja. En toen moest ze Zo, trouwen. Dus ken je ik die ben dat degene die dat dat heeft gedaan. Was het dat niet zo very long? Ja, echt een It's been not lasting that long yet. And we would like to Wie know. daar voor de man? Wie daar So Tom, Yes, if I'm I'm here. there for you, and you are there for me, Ja. then in about 40 years, we're gonna have the same party. Okay. Okay? Yeah, you have to come to the cemetery. And the thing was from that was like, well, the I just cemetery. send it to make people For happy. you, not us. Yes? No, you, no, me. In 40 make people years. happy. To be happy. Yeah, to make them happy. To make them happy. Come Yeah. to the cemetery. That's why I said yes. Come and But talk to So you. that every day. Bring me some from here. You know, No, you Can I make you happy today? Carlo, if that happens, You want to be happy Esther, today? Huh? I make you happy. You made me happy. Yeah, I make everyone happy. Good. Good. we make everybody We're going happy. nowhere. We come and we're gonna celebrate it. En ben je lekker warm met dames? No, I don't have a tomb, I don't have anything. What are you gonna have? Are you gonna have a grave? No. And where's your ash gonna go? Nowhere. You're gonna spread it out. I don't know. I don't care. I'm dead. Carlo, find a place. Find a place where you like to be. And then Honey and I will go and we will spread it out. En ik moet met Tini in bed. Why do you suppose you have to go with Annie? Well, she can go by herself. Why I'm the support? No, Die bij wie sliep. maybe she's not Met there. Tini in bed heb ik gehoord. Maybe I go to, Ja, en de Nee, weet ik niet hoor, maar dat En de hondjes ook nog. Wat? I go to Scattergarage for me. You never know. Ik heb sowieso al een hele lange dag mooi. Ja. Nou, die gaat niet Yeah, but I put it in the Don't put it on window. YouTube, hè? I have Of course I will. 8:30 tomorrow. Yeah. I don't have time for Maar any hij heeft ook wel eens breakfast. gehad hoor, maar die komt er ook weer overheen. That's the most stupid thing in the world, you know. S'avonds. To pay for a, Ja, ik denk dat ik morgen nog... I don't know, a space in the earth where your parents or your En dan relatives, Ah, maar vertel cool. dat ik... nobody's there, it's just, Cheers. eh, Nou, niet alleen dit, maar ik heb het hele week. Staat er allemaal op, Benny? I believe